Goedemorgen allemaal die hier aanwezig zijn. Live met ons verbonden. Of straks terugkijken. Ik heet u van harte welkom bij deze ere buitendienst vanuit de Rietmeen te Harderwijk. Zo te zien hebben we er zin in. De weergoden doen mee. We zijn onderweg. En er zijn nog veel onderweg. En ik wens u allen nogmaals een hele fijne ochtend. Blessed
Ja, de kinderen. Wil je niet zingen? Doen we dat? Ja, kan. Dan komen ze net aan, denk ik. Of niet? Even? Ja, even. Nummer 20.
dienst. Leven is meer dan een dwaas of een held. Zonder het wonder leven we niet. Goedemorgen, Briacht. Ja, dank u wel. Dank u wel. Ja, goedemorgen. Allen hartelijk welkom in deze buitendienst in Harderwijk. Het is de eerste keer in mijn leven dat ik me voor een eredienst heb moeten insmeren. Ja, dat heb ik nog nooit eerder hoeven doen. En niet te dik, want anders gaat het voorhoofd glimmen. Maar allen ook via de livestream hartelijk welkom in deze buitendienst, eredienst. En wij hebben ons er bijzonder op verheugd. En ik weet ook altijd bij een tweede zondag van de maand, die landelijke dienst, dat er al heel veel in de chat is gebeurd voordat überhaupt de dienst gaat starten. Ik heb het bijzonder voorrecht met degene met wie ik samen mag doen, haar te introduceren. Zuster Marieke van Muiden. Naast een prachtige baan is ze ook voorganger van de gemeenschap Nijkerkerveen. En we hebben in de aanloop veel momenten al samen gedeeld. En ik verheug me erop, want ze is heel origineel, heel spontaan, heel puur. En ze heeft ook humor. Dus ik wens haar graag een warm podium. Dank u wel. Ja, en ik mag het samen doen met broeder Bert Wiegman uit Naarden, Bussum, gemeenschap Bussum. En nou zou je kunnen denken, ga je nou iemand voorstellen die 10 jaar lang apostel en bestuursvoorzitter is geweest? Ja, dat ga ik doen. Omdat ik in de afgelopen maanden dat we hebben mogen samenwerken, nog mooiere kanten heb gezien die ik niet kende. En heb geleerd dat je nog anders naar elkaar kunt kijken. En ik hoop dat u dat vanochtend hier en thuis ook wil doen. Kijk eens anders. Want je ziet nog mooiere dingen. En ja, ik voelde me al zo gedragen in die hele periode. En dat zal in de diensten ook nog terugkomen. Maar het is ook mijn eer om het samen te mogen doen. Dus dank u wel. Ik geef het graag aan u. Mooi. Als iedereen behalve de moeders even gaan zitten. Allen even gaan zitten. Dan kunnen we even zien. De moeders. Die staan nog. Het is moederdag, hè? Ja. Hebben jullie er ook een beetje wat aan gedaan al, aan de moederdag? Oh, goed zo, goed zo. Nou, dan mag u gaan zitten. Dan mag u gaan zitten. Nou, ik ben ook heel blij dat u dus in grote getalen er bent, maar dat ook kinderen er zijn. En ik wil beginnen met iets te proberen in een paar minuten verwondering te wekken. En daarvoor heb ik een instrument meegenomen. En ik zoek even waar die staat. Oh, die is hier. Kijk eens, die wordt aangeraakt. Dat is in een landelijke dienst allemaal prachtig geregeld, hè? Kom bij me, kom bij me. Dan kunnen jullie het zien wat dit is. Dat is een kompas. Heel goed. Een kompas. Hebben jullie hem allemaal gezien? Kom maar naar voren, hoor. Kom maar naar voren. En weet jullie waarvoor een kompas is? Oom, heeft u een microfoon? Ja. Zodat je de weg weet? Het kompas is er dus, zodat je... Heb jij hem ook gezien? Prachtig, hè? En wat doet het kompas? Weet jij dat? Ja. Zeg maar. Nou, dan kan je ook zien
welke kant het noorden op is en zo. Welke kant het noorden op is. Heb jij hem ook al gezien? Ja. En weet je een beetje, dat is lastig te lezen misschien, waar is het noorden? Hier. Die, ja, heel goed. Daar is het noorden. Ooms en tantes thuis ook allemaal weten, hè? Daar is het noorden. En waarom zou dat bijvoorbeeld handig zijn om te weten? Als je verdwaald bent, heel goed. En weten jullie ook wie dat heel veel gebruikte, een kompas? Mensen op de zee, zodat ze wisten waar ze heen moesten. En dat Kijk. ze niet tegen kliffen opbotsten. Want heb je op de zee ook van die borden die kant uit naar Harderwijk? Nee, en die heb ik kant, niet. nee, heb je die niet? Nee, dus dan moet je wel een kompas hebben om bij het goede plek te komen. Hè? Dus daarom hebben ze zo'n prachtig kompas gemaakt. En weet iemand zelfs, want de eerste kompas is zelfs al van 700 jaar voor Christus. Dus heel lang geleden, was in China. Dan bleek er een lepel in een richting te wijzen. En die bleef altijd, ja, wat wou je zeggen? Nou, vroeger gebruikten ze, toen hadden ze dat nog niet. Nee. Toen hadden ze een zonnewijzer. Een zonnewijzer, klopt. Ze keken naar de zon en naar de sterren. Maar wat is er nou lastig aan de sterren? Zie je die overdag? Nee, hè? De zon natuurlijk wel. Zie je de zon altijd? Wanneer niet? Avonds en als het regent of zo. Ja, precies. Dus dan kon je de zon niet zien en de sterren niet zien en wisten ze niet meer waar ze waren. Dus ze waren heel blij dat er een kompas kwam waarmee ze wisten, oh, daar is het noorden. Dan hoef je dus niet zelf steeds naar het noorden te gaan, maar dan weet je in ieder geval welke kant het noorden is. En wat ik jullie, en dan geef ik deze kompas, moet je heel voorzichtig zijn, dat is een hele oude, die kregen we in bruikleen. Ga ik jullie nog iets anders verklappen en ooms en tantes hier ook. In elke cel zit ook een kompas. Dat weten we ooms en tantes ook van de MRI, maar dat wordt een beetje technisch. Hè? Als je in een hele grote magneet gaat, gaan alle cellen zich even in één richting richten. En dan stopt de magneet en dan gaan ze weer naar hun eigen toestand. En als er dan veel water in zit, gaat het met een andere snelheid. Als dat het bijvoorbeeld bot is. En dan kun je de organen mooi in beeld brengen. Maar in elke cel zit een kompas, zodat ze weten hoe ze naar elkaar toe moeten groeien. En jullie hadden natuurlijk de afgelopen weken vakantie. Was de vakantie erg leuk? Ja. Dus was er geen kring en hebben we het niet kunnen oefenen. Maar zouden we kunnen proberen, want al heel vroeg als een babytje wordt aangelegd, komen de bloedvaatjes. En die ontstaan doordat die celletjes een kompas hebben en elkaar dan gaan opzoeken met hun tentakels. Dus als jullie nou hier gaan staan, kan de camera jullie dan meenemen en een beetje van elkaar af, een klein beetje van elkaar af. En dan begin je met je handen zo en dan ga je met je handen naar de ander toe totdat je met de vingers elkaar aanraakt. Ga maar naar elkaar toe. Ga nog maar wat verder van elkaar wegstaan. Oh, kijk eens. Ooms en tantes, ziet u? Zo maken ze, door met elkaar te verbinden, bloedvaten. Bijzonder, hè? Dat gebeurt dus in elk mens. Nou, voordat jullie straks gaan zingen dat ik besta, ga nog even zitten. Ga ik nog één ding nog meer vertellen. Fijn dat jullie zo meedoen. Dat helpt wel. En mijn blaadje is weggeblazen, maar ik heb hier nog wel een reserveblaadje, geloof ik. Dat is, door die bloedvaten stromen rode bloedcellen. Hè? Dat weet u, hè? Die rode bloedlichaampjes. Die zorgen voor de zuurstof in het lichaam. En daar hebben we er 4000 miljard van. Dat is een 4 met 12 nullen. Dat is heel veel. En elk bloedvatcel gaat maar 120 dagen mee. En dat heb ik even voor u uitgerekend. Dat is 10 miljoen seconden. Dus een 1 met 7 nullen. Als je dat op die 4000 miljard deelt, hou je nog een 4 met 5 nullen over. Dat is 400.000 rode bloedcellen worden er in iedereen die hier zit gemaakt per seconde. En in één buitendienst
wordt er 1 miljard nieuwe rode bloedcellen gemaakt. Bij ons allemaal. En dat is eigenlijk toch wel heel bijzonder. En sommige cellen leven 120 dagen. Weten jullie welke cellen heel lang blijven? Die gaan niet na 120 dagen al weg. Je DNA. Je DNA blijft heel lang. En welke cellen nog meer? Wat heb je nodig voor de rest? Als je heel veel leert. Je hersencellen. Dus die moeten niet na 120 dagen alweer weg. Die moeten de rest van je leven blijven. Het is onvoorstelbaar dat dat in elk mens gebeurt. En ik vind het dan ook wel mooi te zeggen, alle cellen zijn dienstbaar aan elkaar. Het mooiste voorbeeld van samengaan zit in onszelf. De niercel zegt niet van waarom was ik geen levercel, of de bloedvatcel zegt niet waarom was ik niet een hersencel. Die doen naar wat zij aan functie en vermogen hebben. Ik hoop dat ik daar iets van behoud. En heel vaak word ik geraakt door kinderen. En zij gaan nu voor u zingen dat ik besta. Alsjeblieft, nummer 2. Kom naar voren. Mooi, hè? Wat een wonder toch dat ik besta. Ik herken dat wel. Ik hoor u uitleggen hoe het werkt. En mijn hersens begrijpen het ergens wel en ergens begrijp ik het niet. En het is zo, ergens denk ik hoef het ook helemaal niet exact te weten. Want dat is juist zo mooi en zo wonderlijk. En dan kom ik in dat gebied van die verwondering. Dat ik denk, oh ja, het is er allemaal niet zomaar. Ik ben er ook niet zomaar. En dat is een van de aspecten die voor mij zo heel mooi spreekt uit het gedicht dat wij hebben gekozen om de weekbrief mee te beginnen. En ik wil u graag meenemen in het eerste stukje van de weekbrief. Geliefd mens. Hier loopt het ik. Het loopt zichzelf te vinden. Het ziet verbaasd de regen en het gras. Het denkt, wat loop ik hier zo in den blinde? Wie laat dit hart slaan? Wie bepaalt de pas? Het luistert naar de stromen van de winden. Hier loopt het ik. Het treft zich aan in straten die het slechts na lang aarzelen herkent. Het ziet de huizen, lange donkere raten tegen het harde blauwe firmament. Wat gaat het hier zo eenzaam en verlaten? Hier loopt het ik, van waar het is gekomen tot dit moment. Als tot een open plek. Waar het tussen het zwart geheim der bomen zich in een maanblank watervlak ontdekt en wakker wordt. En toch volloopt met dromen. Hier loopt het vreemde ik,
Het richt zijn voeten naar waar? Naar waar? Het kent de wegen niet. Alleen, het is. Het wil de aarde groeten met een herkennend nieuw en oeroud lied. Hier loopt het ik en het wil God ontmoeten. Ja, broeder Wiegman gaat zo verder met de rest van de weekbrief. Ik wil hier even stil blijven staan, omdat het gedicht, ik heb het een aantal malen in het verleden gehoord. Ik heb het natuurlijk nu zelf diverse malen gelezen en voorbereid. En het blijft me raken, omdat het zo herkenbaar is. Ik zei al, ik herken dat gevoel van verwondering. Letterlijk als je buiten loopt en dat je denkt, wat is alles toch eigenlijk prachtig. En ik herken ook, wat ga ik hier zo eenzaam en verlaten? Dat ik af en toe denk, hoe kom ik hier nou terecht? Dat is bij mij letterlijk zo. Ik heb een visuele beperking en dan ben je af en toe wel eens de weg kwijt. Wij wonen tijdelijk in de nieuwe wijk van Amersfoort, omdat ons huis behoorlijk opgeknapt moet worden. Dus wij wonen in de nieuwe wijk. We hebben daar vannacht voor het eerst geslapen. En ik zei vol goede moed tegen mijn huisgenoot vanochtend, ik laat de hond wel even uit. En toen dacht ik inderdaad, wat ga ik hier zo eenzaam en verlaten? Want de helft van de huizen was nog niet af. En ik denk, dus ik zei tegen de hond, ik heb geen idee waar ik ben. Ik zeg, als jij het weet, mag je het zeggen. Maar dat heb je dus in je leven ook wel eens. Dat je denkt, hoe kom ik hier eigenlijk terecht? Is dit nou het pad waar ik eigenlijk op wilde komen? Of heeft het leven hier mij gebracht? Iemand die dat had, was Edward. Edward, dat vind ik leuk om dan hier te vertellen. Edward woonde in een huis aan de Egyptestraat. Mooi straatje, mooi huis, mooie kamer. Mensen die van hem hielden. En een zakhorloge met waarschijnlijk wel een kompas. Voor een porseleinen konijn, want dat was Edward namelijk, had hij het behoorlijk voor elkaar. Hij had er niet altijd evenveel waardering voor. Hij nam het aan. Hij dacht, ja, dat is nou helemaal mijn leven. En hij vond eigenlijk ook min of meer dat hij daar recht op had. En toen, zoals dat in het Engels zo mooi heet, life happened. Toen gebeurde er van alles in zijn leven. En kwam hij op een pad terecht waar hij zelf niet voor gekozen had. Hij viel overboord bij een boot. En hij raakte letterlijk en figuurlijk op drift. En er werd op geen prettige manier met hem omgegaan. Hij kwam bij het vuilnis terecht. En aan het einde van het verhaal, of tenminste niet aan het einde van dit hele verhaal, brak hij in 1000 stukjes. Ik ga u straks vertellen hoe het afloopt. Dus stay tuned. Blijf erbij, want ik ga vertellen hoe het afloopt. Maar ik herken het in 1000 stukjes breken ook wel. Dat je soms denkt, ik weet niet hoe ik mijn leven nu weer op de rit kan krijgen. Ik weet niet zo goed hoe ik weer heel moet worden. En wat mij kan helpen, wat niet altijd helpt, maar het kan, is dat ik het besef heb dat er, zoals in het Bijbelboek Prediker staat, voor alles een tijd is. En dat is geen kwestie van niet zeuren, het gaat wel over voordat je 100 wordt. Maar dat betekent, er zijn fases in je leven. Zoals ook het leven seizoenen kent, heeft je leven ook seizoenen. En er is een tijd om te zaaien en een tijd om te investeren in van alles en nog wat. En te denken, ik zie er nooit wat van terug. En er is een tijd om te oogsten. En er is een tijd waarin je de vreugde met elkaar kunt delen. Er is een tijd waarin je verdriet met elkaar deelt. En dat de ruimte geven, dat heb ik in de afgelopen maanden ook wel ervaren zelf. Dat dat wel helpt, dat je het de ruimte geeft. Want als ik dat de ruimte geef, dan lijkt het soms of het ook weer automatisch de ruimte komt voor een nieuwe fase. Voor een nieuwe, voor een nieuw aspect. Dan kan ik inderdaad van rouwen naar blij zijn gaan. Van vasthouden naar loslaten. En het zangjeugdkoor wil graag voor u zingen. For everything there is a season
dat is gebaseerd op het Bijbelboek Prediker. Voor alles is een seizoen. Alsjeblieft. Bij sommige liederen loop je niet weg. En als ik zeg jeugdkoor, dan ziet u dus alles wat geen kinderkoor is bij ons gewoon jeugdkoor. Want ieder die zich jong van hart voelt, mag meedoen. Ja. Moeder Wiegman. Geweldig. Dank jullie wel. Trouwens ook een keer wel mooi om te noemen, dank jullie wel regie. Er is heel veel wat er aan voorbereiding aan vooraf gaat. Maar ook ingestudeerd wordt. Niets is er zomaar. Dat vind ik wel een heel grote kracht, ook van ons werk. Dat er veel liefhebbers zijn die er iets extra's voor willen doen. Meer dan het gewone. Er zijn dus seizoenen. Er zijn tijden die daarin wisselen. En dat je die omarmt, vooral omdat er ook zekerheden zijn. Dat je ook weet, oh nou,
bijvoorbeeld het kompas richt zich op het noorden. Dan kan ik rustig richting het westen of het zuiden of het oosten. Ik weet dat door dat aardmagnetische veld, dat kompas is er. Dat geeft houvast. We denken ook, we hebben er samen over gesproken, dat je een innerlijk kompas hebt. Niet alleen dat elk celletje een kompas heeft, dat vind ik eigenlijk nog dan ook zo bijzonder, maar toch een innerlijk kompas. En wat zou dat innerlijke kompas nou kunnen zijn? Nou, we denken dat dat de liefde kan zijn. Wat zou de liefde doen? En soms heb je de liefde niet nodig. Als je gevraagd krijgt wat is 4 + 3 + 3... dan kan je gewoon zonder de liefde ook zeggen 10. Of je zegt dat is een opstelling voor een voetbalteam. Dat is ook 4 + 3 + 3. En soms zijn er ingewikkelde situaties. Dan heeft iemand een slinger aan dat kompas gegeven, waardoor je even niet meer weet hoe het allemaal zit. En dan moet je even de tijd nemen en even de vraag stellen: wat zou de liefde doen? En dat innerlijke kompas zit in ieder. Ik ben bij heel veel geboortes van baby's geweest. Ik heb nog geen baby geboren zien worden die niet eerst een beetje blauw, wat roze, misschien een klein tikje op de billen en dan helemaal roze en begint te huilen. En begint met, als het ietsje ouder is, te stralen als het mensen ziet. Dus dat begin zit in ieder, het lief hebben. We moeten altijd zo oppassen dat we het niet in de loop van het leven zomaar kwijtraken. En daarom denken we dat de liefde een goede raadgever zou zijn, ook in moeilijke situaties. Maar voordat ik hier over de weekbrief ga vervolgen, wil ik nog 2 dingen aan toevoegen. De liefde is niet zoet. Het is niet alleen maar, oh lief, lief, lief. Uit liefde kon mijn vrouw mij wel eens zeggen van, nou, dit kan sterker. En als je dat uit liefde doet, komt het goed binnen. Dan ontvang je het ook makkelijker. En het kan zelfs behoorlijk schuren. Een profeet die zowel bij de Joden als de christenen als de moslims voorkomt, is Mozes. En Mozes zei, behandel elk mens alsof hij uit jouw geboorteland is. En die voelt zich misschien wel vreemdeling, maar jullie zijn ook vreemdeling ooit geweest. En hij haalde dan Egypte aan. We hebben in de weekbrief niet meer Egypte en Israël geschreven, maar we hebben het maar eens naar onszelf toegetrokken. En natuurlijk kun je het dan hebben over de internationale betrekkingen, de nationale discussies. Maar het komt ook heel dichtbij dat mensen zich in jouw nabijheid een vreemde kunnen voelen. Heb ik er nog oog voor? Dat wil ik eigenlijk als ware, gaan we straks ook in de weekbrief. En het tweede is, ze vertelde net, je hebt het nodig op zee, dat kompas. Want dan weet je waar het noorden is. En op zee staan geen richtingaanwijzerborden van deze kant Harderwijk. We gingen even goed nog verkeerd naar Rietmeen. We kwamen nog aan het einde daar uit. Dus zelfs met een navigator en met borden ben je niet altijd meteen op de goede plek. Maar als een magneet dicht bij een kompas heeft gelegen, dan komt het schip niet op zijn bestemming. Die magneet trekt het kompas helemaal uit het lood. Weg van het noorden. En er zijn magneten die zijn lekker onschuldig. Toen ik verliefd werd de Kleine Beerstraat in Dordrecht voor mij een magneet. Ik wilde steeds naar de Kleine Beerstraat in Dordrecht. En ik ben samen met een vriend, heb ik misschien wel eens verteld, op de fiets er naartoe gegaan, 100 kilometer heen. En even in de Kleine Beerstraat bij nummer 35 naar binnen kijken. En ik dacht, ik zag haar spelen de piano. Aan het einde van de straat keren, weer even bij 35, nu naar die kant natuurlijk kijken. En ik dacht, ja, ik zie er. En dus op de terugweg kreeg ik vleugels. En die vriend was niet verliefd, dus die heb ik een heel groot deel van de terugweg moeten duwen. Zo gaat het dan wel. Je kunt er vleugels van krijgen. En de kinderen komen alweer terug. Wie van jullie doet aan een sport? Ja, en roep eens wat voor sport. Oom, heb je een microfoon bij ze? Dan kunnen ze even, kom maar wat naar voren. Ze hebben even lekker gespeeld. Tijdens de dienst moet dat kunnen, vind ik. Zeker hier. Wat voor sport doe jij? Badminton en dansen. Badminton en dansen, ja.
Turnen en badminton. Zo, en geef nog maar even door. Zwemmen. Zwemmen. Als je het wil zeggen. Voetbal. Wat zei je? Voetbal. Voetbal. Oh ja. Turnen. Dansen. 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 En wil de achterste twee ook nog Street dance. street dance? Oh, wauw. Schermen. Zo. Maar dat werkt ook als een magneet. Jullie vinden het extra leuk om nou of te gaan voetballen, of te gaan streetdansen, of te dansen, of te schermen, of te turnen, of te zwemmen. Ja, ik moet het wel even allemaal natuurlijk wel heropnieuw doen, want ze hebben het ook allemaal. En wat ben ik nog vergeten? En de badmintonnen? Ja, ben ik er nog één vergeten? Dat werkt als een magneet. Dus dat vind je extra aantrekkelijk en leuk om te doen. Dat heeft aantrekkingskracht. Maar soms kan een magneet verstorend werken. Bijvoorbeeld, ik heb even opgeschreven, als je een vooroordeel hebt. Als je vooroordeel hebt, dan, en je laat dat als een soort aantrekkingskracht in jezelf, dan gaat het zich steeds bevestigen. Ik hoor heel veel mensen willen zeggen, islamieten en Joden kunnen niet samengaan. Ik ken zoveel islamitische en Joodse vrienden die heel mooi met elkaar samengaan. Dus je moet ook oppassen dat je niet al iets voorneemt. Heel veel apostolicen zeggen dat apostolicen nemen, dat is ook zo'n vooroordeel, die gaan jou niet teleurstellen. Ja, maar jongens, wie is er wel eens in de apostolische teleurgesteld? Kijk eens. Ja, dus als je dat voorneemt, krijg je teleurstelling op teleurstelling. Je moet af en toe zo'n magneet die in je hoofd gaat zitten, even wat opzij doen, zodat je weer vrij weet, oh, daar is het noorden. Wou je er iets over zeggen? Nee, hè? Maar dus nu ga ik jullie vragen of jullie willen gaan zingen. We leven met z'n allen op een prachtige planeet. Iedereen is anders, maar dat maakt het juist compleet. Als je ruimte geeft voor goed samengaan, heeft ieder een plek onder de zon of maan. Nou, en dan gaan jullie zingen over Barend en over Willy Walvis. Nummer 12. Alsjeblieft. Oh, en dan zou ik daarna nog even de weekbrief lezen. Dat vergeet ik eigenlijk. Ga maar eerst zingen. Want dat heb ik gevraagd. Als we ruimte geven om goed samen te gaan, Ze hebben voldoende adem om en nu weer een lied te zingen en daarna weer daar op dat grote terrein te kunnen sporten. Prachtig hoe dat gedicht al klonk uit het hoofd. Dat vind ik ook nog weer bijzonder.
En boven de weekbrief dus onderweg. En dan kwam geliefd mens in dit gedicht. Even hebben we overwogen om het in deze weekbrief bij dit gedicht te laten. Omdat we het een zo'n mooie metafoor vinden. Je bent op weg, gaat op weg, weet soms niet waarheen of hoe. Maar je wil zo graag datgene ontmoeten waar eigenlijk geen woorden voor zijn. En onderweg kom je van alles tegen. Het is geen wonder dat de dichter zijn gevoel over zo'n voettocht niet in 2 regels kan vatten. Tijdens zo'n tocht kun je sterk ervaren, ik ben er. Met alles wat je bent, kunt en voelt. Wat een wonder toch dat je bestaat, dat alles bestaat. Een gevoel dat even groot en overstijgend is als teer. Want het lijkt soms zomaar kapot te vallen als we naar de grote en kleine wereld kijken. Hoe is het in godsnaam mogelijk? Daar willen we niet blind voor zijn. Integendeel, soms raakt het ons vanuit onze liefdevolle levenshouding des te meer. Het raakt ons, want het doet ertoe wie ik ben en wat ik doe. Wat doe ik dan eigenlijk? Wat bepaalt mijn pas? Helpt het bij die vragen en bij het stilstaan op je eigen pad om je vanuit een open plek opnieuw te richten? Wij denken van wel. En we laten even een helikopter over. Slokje water. Ja, dat is een vliegtuigje, geloof ik. Wij denken van wel. Het is al vaker gezegd, de liefde kan een goed kompas, een betrouwbare raadgever zijn. De liefde is niet zoet. Dat is er nooit geweest. Mozes liet het al 4000 jaar geleden schuren met zijn voorbeeld over het liefhebben van de vreemdeling. Wanneer er een vreemdeling in je land woont, behandel hem dan als een geboren landgenoot. Heb hem lief, hij is als jij. En ik heb wel eens gezegd, ik kan heel stoer zeggen, ik heb een Amsterdamse moeder uitgekozen om geboren uit te worden. Ik had niks te kiezen. Mijn wieg had in Syrië, in Irak, in Iran kunnen staan. Hè? Wanneer je een vreemdeling in je land woont, behandel hem dan als een geboren landgenoot. Heb hem lief, hij is als jij. Jullie weten immers hoe kwetsbaar hij is, omdat je ooit zelf als vreemdeling in een ander land hebt gewoond. Los van internationale uitdagingen hebben we niet ons allemaal wel eens vreemdeling gevoeld. Bijvoorbeeld toen we verhuisden naar een studentenflat in een grote stad. We net een nieuwe baan en in die nieuwe baan ons in de eerste week al ziek moesten melden. We voluit meededen aan een gesprek dat een andere kant uitging dan dat we wilden. Maar jij bent ook degene die een nieuwe student een warme introductie geeft. Die een zieke nieuwe collega een appje stuurt. Of die oproept een neerhalend gesprek te staken. En als iemand in zijn leed tegen je zegt, er is geen God en alle mensen zijn slecht, ga dan naast hem staan en zeg, maar ik ben er. Soms ben jij degene die een ander een duwtje geeft om weer in beweging te komen. En soms heb je zelf een zetje nodig. Ga maar, doe maar. Ik geloof in jou en in al het moois wat je in je hebt. In verbinding met de ander kan en wil ik mens zijn. Dat helpt me te blijven lopen, al weet ik niet altijd waarheen. Al struikel ik soms en brokkel ik een beetje af. Onderweg. Goed gehumeurd en met een kompas op zak.
al lopend mijn God bezingen. Blijven ontmoeten in alles en allen om ons heen en deze zelf beleefbaar maken. Wat mooi dat we tegen elkaar kunnen zeggen, zullen we in beweging blijven. Samen in verbondenheid. Met een liefdevolle groet, zuster Marieke van Muiden en broeder Bert Wiegman. Amen. En het kinderkoor heeft al gezongen, dus alsjeblieft. Lopen we nou voor op het draaiboek? Dat zou wel mooi zijn. Nee, dan heb ik nog wel even. Nee, ja, ik vond dat ga maar, doe maar, hè. Het helpt, denk ik, als iemand je dat tegen je zegt. Als jij je een vreemde voelt. Of als je op je eigen weg stilstaat en denkt, ik kom gewoon geen meter meer vooruit. Dan helpt het als iemand tegen je zegt, ga maar, doe maar. Ik geloof in jou. Ik zou u nog vertellen hoe het afliep met Edward, dus dat ga ik eerst doen. Edward, in 1000 stukjes gevallen dus, porseleinen konijn, ik recap. En hij was dus afgebrokkeld. Het staat er niet voor niks in, hè, in de weekbrief. Hij was een beetje afgebrokkeld. Uiteindelijk wist iemand hem weer in elkaar te lijmen. En kwam hij naar nog heel wat omzwervingen terecht in een speelgoedwinkel waar tweedehands speelgoed werd verkocht. En daar kwam hij allerlei soorten types tegen. Onder andere een oude pop met wie hij een gesprek had. En Edward zei tegen die pop, ik geloof er niet meer in. Met mij komt het nooit meer goed. Er is geen kind dat mij mee gaat nemen, want ik ben kapot. En die pop, die was oud en misschien wel een beetje wijzer. En die zei tegen hem, je moet je hart openzetten. Misschien bedoelde de pop wel, ga maar door met liefhebben. Pak het maar weer op. Edward zei, dat kan ik niet. En het mooie vind ik, in het boek staat, het komt uit een boek hoor, ik heb dit niet zelf bedacht. Het mooie is, er staat in het boek, en dat ontroert me heel erg. Het was al te laat. Zijn hart stond op een kiertje. Ik zou het vertalen naar, ik heb dat gevoel wel in me. Ik heb het liefhebben wel in me. Ik heb het kompas wel. Ik denk dat ik het niet heb. Ik denk dat ik het kwijt ben. Maar het zit er wel. Ik kan mijn hart best op een kiertje zetten. Maar het is fijn dat iemand dan tegen je zegt, doe het maar. Je kunt het wel. Ik zal het even helemaal afmaken, anders blijft u ermee zitten. Edward werd uiteindelijk door zijn oude eigenaresse gevonden. Die inmiddels zelf een dochtertje had. En die nam hem mee. Het komt uit het boek De Wonderbaarlijke Reis van Edward Tulane. Het is voor te lezen vanaf een jaar of 6 en het is zelf te lezen vanaf een jaar of 9. En als je 99 bent, is het nog steeds een prachtig boek. Dus ik raad het is ook heel kort, je hebt het zo uit. Maar ik heb zelf ook wel die ervaring, hè, dat mensen tegen me gezegd hebben, ga maar, doe maar. Ik ging studeren op de Universiteit van Utrecht en ik ging naar de studiebegeleider. Ik zei, goh, hoor eens, ik kom bij jullie studeren. Ik heb een visuele beperking. Dit is wat ik verwacht aan problemen. Dit kan ik zelf oplossen. Hier heb ik hulp bij nodig. En toen zei ze, voor mij mag je het proberen, maar ik denk niet dat je het kan. Dat is de andere kant, hè? En u hoeft zich daar geen zorgen om te maken, want er waren een heleboel mensen die zeiden, je kunt het wel. En ik heb mijn studie afgemaakt en het is allemaal goed gekomen. Maar dat is de andere kant. Ik weet hoe dat is. Ik weet ook hoe het is dat op het moment dat ik denk, mijn hemel, wat ben ik toch een prutvoorganger af en toe. Dat ik een appje krijg van mijn broer met, ik geloof in jou. Met een link naar een YouTube liedje. Dat er iemand is die tegen mij zegt, terwijl ik in allerlei dingen, in allerlei situaties zit, van alles in mijn hoofd. En ik denk,
die weekbrief schrijven? Nou, dat mag broeder Wiegman doen. En dat broeder Wiegman zegt, ga maar. Schrijf het maar. Dat kun je wel, we doen het samen. En ik denk dat er heel veel mensen, ik hoop dat er heel veel mensen zijn hier en die kijken, die de ervaring hebben, dat er tegen ze gezegd is, je doet ertoe. Ook in een verzorgingstehuis waar je misschien voor alles afhankelijk bent van een ander. Ook als je ouder wordt en je niet meer kunt doen wat je zou willen doen. Dat er mensen zijn die tegen je zeggen, je kunt het wel, je bent van waarde. En als je pas 5 bent en denkt, en denk je, maar ken je niet? Ik geloof niet wat jij gelooft. Ik kan me niet vinden in de politieke voorkeuren die je hebt. Maar dat eigenlijk loslaten, hè, dat is voor mij nogal een hele klus, moet ik eerlijk zeggen. Maar dan helpt het om te bedenken, wacht even, hè, het is ook tegen mij gezegd. Ook door mensen die in hun leven wellicht andere keuzes zouden maken dan dat ik deed. En dan helpt het dat ik tegen de ander kan zeggen, doe maar. Ik ken je niet. Ik geloof niet wat je gelooft. Maar wees maar je mooiste zelf, want ik denk dat jij dat in je hebt. Ja. En weet je, als er mensen zijn die dat tegen je zeggen, en het is er 1, en nog 1, en nog 1, dan geloof je het soms zelf ook. Willen jullie zingen If Just One Person Believes in You? Als er 1 is die in je gelooft, en nog 1. If just one person believes in you, deep enough and strong enough believes in you, hard enough and long enough before you know it, someone else will think, if he can do it, I can do it, making it to all people who believe in you, deep enough and strong enough believe in you, hard enough and long enough, desperate to be some other person who believes in making it a threesome, making it 3. People you can say, believe in me. And if 3 whole people, why not 4? And if 4 whole people, why not more and more and more and more? And when all those people believe in you, deep enough and strong enough believe in you, hard enough and long enough, it stands to reason you yourself will start to see what everybody sees in you. And maybe even you can believe in you too. En misschien als er zoveel mensen in je geloven,
Dat je zelf gaat zien wat die mensen geloven. En dat je in jezelf gelooft. En dat je van daaruit weer je weg kunt vervolgen. Een ander weg in kan slaan. Onderweg kunt blijven. Want dat is denk ik ook wel de truc. In beweging blijven. En waarbij even stilstaan en achterom kijken voor mij ook in beweging blijven is. Maar bezig blijven met welk pad wil ik eigenlijk kiezen. Wie wil ik nou ten diepste zijn? En ja, het helpt me zo dat ik dat tegen andere mensen kan zeggen. Ik wil in verbinding blijven met jou. En met jou, en met jou, en met u, en met jou. En dat helpt. Want samen staan we zoveel sterker. Ik hoop dat u daar ook weer een beetje enthousiast voor bent geworden. U bent zo stil. Wat heel mooi hoor, dank u wel. Mag ik wil proberen om een paar woorden te zoeken voor het gebed alstublieft voor de rondgang. Komt maar. God, waarmee ik woorden geef aan dat wat ik om me heen zie, wat ik diep in mezelf voel en dat wat ik ervaar uit andere mensen. Dan sta ik hier even stil, letterlijk en figuurlijk op een open plek. En laat ik nog even de revue passeren wat er vanochtend is gezegd, gezongen, de gevoelens die zijn opgewekt, de blikken. En dan helpt me dat om te bepalen, waar sta ik eigenlijk op mijn weg? Misschien volg ik op dit moment een goede weg, dat ik denk, ja, het gaat eigenlijk heel goed. Dit is mijn pad, dit hoort bij mij. Misschien sta ik op een weg waar ik eigenlijk niet op wil staan. Omdat die me niet brengt bij wie ik ten diepste wil zijn. Wat heb ik dan eigenlijk nodig? Vergeving, mezelf vergeven, een ander vergeven, aanvaarding. Daar ruimte voor maken. En als ik die ruimte nog niet in mezelf voel, mezelf nog niet kan vergeven, de ander nog niet kan vergeven, nog even stil moet blijven staan omdat ik niet in beweging kan komen. Misschien dan alleen maar ervaren, het is er. En op dit moment hoort het bij mij. Ik wil een liefdevol mens zijn. Of ik wil het op den duur opnieuw worden. Ik wil me ervoor inzetten en ik wil me ervoor uitstrekken. Dat op dit moment ervaren en ook voelen dat er mensen zijn die je willen steunen. Mensen die er zijn, mensen die zeggen, als God er niet is, ben ik er. En dat is wat ik eigenlijk hier ook mijzelf wil beloven. Waar ik kan, als God er niet is, ben ik er. En daar wil ik mezelf in de rondgang voor vastleggen, omdat het mij helpt. Het is zichtbaar. En het helpt me om, zo als het leven loopt de komende week, weer eens te denken, oh ja, maar ik stond daar zondag. En ik heb het toch beloofd dat ik het kon. En dat opnieuw beginnen, die troost, het opnieuw je weg weer kunnen kiezen. Daar wil ik me aan verbinden. Amen. Neemt u plaats, alsjeblieft. Nou ben ik heel bang dat het kleedje overal naartoe gaat, maar geen glaasje. Oh, kijk. Even kijken. Goed. Dan blijft het niet bij vrede stromen, maar dan zal vrede nader komen. Dank u wel. Ieder die zich hieraan wil verbinden, die zich hieraan kan verbinden, uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd.
Moeder Wiegman, uw voornemen om een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. Amen. Zuster van Muiden. Uw voornemen een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. Uw voornemen een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. Amen. Uw voornemen een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. Alsjeblieft, zal ik ze Ja. uitreiken? Alsjeblieft. Alsjeblieft. Dan kom ik bij u staan. Ieder die fysiek deel wil hebben aan een rondgang, u bent van harte uitgenodigd. Spelen we, zingen we? Ja, misschien. Gemeenschappelijk. De voornemen liefdevol mensen zijn wordt hiermee bevestigd.
En heb ik weer geluid? Ja, ik heb geluid. U allen thuis, dank voor uw geduld. Ja. Zo'n grote schare aan mensen die hier aan de rondgang gegaan zijn. En voor elk even dat momentum. Dus wij zijn heel dankbaar dat we vanochtend zo samen aan het werk mochten. Ja. En het is niet eenvoudig om een liefdevol mens te zijn. Ik kan u zeggen, het is nog minder makkelijk om niet een liefdevol mens te zijn. Dat lijkt me nog moeilijker. Dus wat dat betreft... en laat het vanochtend misschien een keertje bij jezelf beginnen, maar niet bij jezelf eindigen. Dat vind ik ook zo mooi, hè? Dat het wel bij jezelf begint, maar niet bij jezelf eindigt. Heel hartelijk dank voor samen deze dienst beleven. We wilden het afsluiten in plaats van met een gebed. Met wel een opdracht ook aan u. Wij gaven elkaar een warm podium. Daar hielp de temperatuur hier ook nog bij. Maar geef mensen in je omgeving eens een warm podium. Kinderen doen het ons voor. Zij gaan zingen. Wij willen vrede heel dichtbij en in de wereld. Want ruzie tussen mensen is zo akelig en naar. Dan moet je allereerst wel bij jezelf beginnen. Dat is makkelijk gezegd, maar maak het nou eens waar. We gaan luisteren en daarmee is de dienst na dat lied ten einde. Hele goede voortzetting van deze mooie zondag. En namens ons beiden hartelijk dank. Ja. Kinderen. Wij willen vrede heel dichtbij en in de wereld. Want ruzie tussen mensen is zo akelig en naar. Je moet dan allereerst dan bij jezelf beginnen. Dat is makkelijk gezegd, dat is makkelijk gezegd. Maar maak het nou eens waar. We willen vrede heel dichtbij en in de wereld. Want jij en ik zijn deel van dat wondergrote geheel. Wat zullen we nog doen om de wereld mooi te houden? Al lijkt het nog zo weinig, al lijkt het nog zo weinig. Met z'n allen is het veel. Maar zullen we nog een keertje met hun meezingen? Misschien zien de broers en zusters het in het land niet meer. We zingen een keer met jullie mee, jongens. Wij willen vrede heel dichtbij en in de wereld. Want ruzie tussen mensen is zo akelig en naar. Je moet dan allereerst al bij jezelf beginnen. Dat is makkelijk gezegd, dat is makkelijk gezegd. Maar maak het nou eens waar. Wij willen vrede heel dichtbij en in de wereld. Want jij en ik zijn deel van dat wondergroot geheel. Want laten we wat doen om de wereld mooi te houden. Al lijkt het nog zo weinig, al lijkt het nog zo weinig. Met z'n allen is het veel. Dank jullie wel. Koffie.